.600 gaat te lekken. Vaatwasser uitruimen. 0900 naar de kapper. Maak het niet te moeilijk, want om 0930 vergadering. Cursus persoonlijke profilering. 1300 netwerklunch. Niet vergeten schoenen te wisselen. En verder deze dag, dood. Dood gaan we allemaal. Het is crisis, het is oorlog, IS, veel doden, veel gewonden. We gaan gewoon, dit is allemaal crisis. In Nederland is het crisis, we hebben minder geld, we moeten meer betalen. En dat komt allemaal door terrorisme, door aanslagen, door de olie. Het is allemaal één groot spel. Netwerklunch. Schoenen te wisselen. 34, 1645, werken op kantoor. Vergeet niet de auto naar de garage te brengen. 1700, boodschappen. 1800. Help me dan. Kijk om je heen. Denk je dat ik daar de mensen voor heb?